Ik ben Bas. Sascha. Sascha. Dat is leuk speelgoed. Ja, zeker. Zelf betaald? Ja, pap. Oké. En wie rijdt ermee? Dick of pap? Nee, ik. Oké. En hoe lang is ze dan al? Een paar maanden. Ja, best ik Sascha. 16. 16. En wat moet ze dan met zo'n ding? Ergens op de baan rijden neem ik aan, of niet? Ja, ja. En wat doet ze dat als ze in Sint-Juris woont? In Nederweert en in Budel en in Eindhoven en Eersel. Ja. Rijdt ze ook wedstrijden? Ja. Ook al? Ja. Wanneer ben ze ermee begonnen dan? Toen ik 6 jaar oud was. Dat is toch niet die mam of wel? Ja, dat is mijn mam. Oh, zet even snel mam op de... Mam, Ja. kom er even bij. Ja, Even. Mam van Sascha. Ja. Wat een heerlijk weer, hè? Boodschappen geweest doen? nee, even een stukje gelopen. Ja, want wie zoekt ook net? Ja, zo heb ik net voorbij. En jij hebt ons ook gezien. Ja, En je ja. wordt zeker al blij van... Prima fijn dat ze door. mij niet overvallen. Ja. En dan komt ze toe. Ja. Hey, maar de cross al 10 jaar. Ja, vanaf zijn 7e ongeveer, ja. Ja. Heeft dat van papa of mam meegekregen? Nou, van pap. Dat is ook een crosser. Ja, klopt, ja. Nog altijd? Ja, heel af en toe. Heel af en toe, ja. Voor de lol eigenlijk. Ja. Ik zal eerst even netjes een handje geven. Hoi. Hoi, Bas. Vera, hoi. Vera, wat heeft die de mensen allemaal gebroken met crossen? Oh, ja. Moet ik goed nadenken. Dat was al veel meer tijd begonnen. Vingers, teen, sleutelbeen, heupen, ja. Bekken, heup. Ja, van alles. Maar dat was voor die een tijd is, hè? Ja, gedeeltelijk wel. Gedeeltelijk. Ja, ja. Maar dat is wel eens met die... Wie had die een man? John. John. Hij is wel eens dukker met John in het ziekenhuis gezeten? Ja, ja, regelmatig, ja. Ja. Aha. En En als het weer dat zo gaan we ver ook was, wel. dan doe ik ze van, hier zit ik weer. Ja, ja, soms wel, ja. Ja. Maar ja, het is een hobby, ja. Ieder hobby heeft zijn risico's, denk ik, ja. En dan ga je hoeveel kinderen? 2. 2. Ja. Jonge meisje, 2 jongens? Een jongen en een meisje. Jong en een meisje. Ja. Best ik de oudste of de jongste? Oudste. De beste oudste. Op een gegeven moment zit Sascha dan van, ik wil ook gewoon crossen. Wat Ja. denkt ze dan? Liever niet, denk ik dan. Liever niet, maar ja, je kunt ze toch niet tegenhouden, hè. Ja, het heeft ook wel zijn voordeel weer, hè. Dat er altijd bezig is met sport, trainen, nooit op straat hangt. Ja, het heeft ook weer zijn voordeel, ja. Ja. Het is wel een goede jong. Is wel een sportman. En Ja, een dat is hè? sowieso een goede jong, ja. Ja? Ja, Ja, die Ja. indruk had ik ook al. ja. Maar dat heeft er altijd in gezeten. Ja. Wie dicht? Ja? Ja, altijd, ja. Wat heeft ze nog meer voor sporten gedaan dan? Ja, heel even gevoetbald, maar niet lang. En waarom was voetballen niks voor dich, Sascha? Ja, goed, ik vond het niet leuk. Nee? Nee. Ik vond er niks aan. En toen ben je gewoon crossen. Ja. En wat is voor dich nou het allerleukste aan crossen met zo'n ding? Ja, alles eigenlijk wel. Starten, springen, bochten, snelheid. Daar hou ik wel van. Hoe dik had mama met tegen in het ziekenhuis gezeten? 6. 6 keer, denk ik. Ja, zo gaat. In 10 jaar tijd. Ja. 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 Van hoe het crossen dan, hè. Daarvoor worden er altijd met het crossfietsje en veel er ook wel regelmatig, moet ik zeggen. Dus daar worden ook wel een stukken gezet. Hè. Maar dan moest, Ja. dan moest ik af en toe eens een beetje de grenzen opzoeken, of niet? Ja, af en toe wel, ja. Hey, en wedstrijden? Ja, ieder weekend wel bijna. En ja, dan met de hele familie bijna. Daar en dan ja, dus heel erg ergens anders. Dus de ganse familie? Ja. Wie giet er allemaal mee dan? Vertel. Oma, mijn neef gaat ook. En ja, die dan het hele gezin. Dit gezin.
En ja, dan is de familie wel compleet. Dat is dan stiekem ook wel heel gezellig, denk ik. Of niet, Vera? Ja, dit zijn eigenlijk wel ganse weekenden. Giet dan de caravan mee of een camper of wie doet je dat? Ja, op zich, als we willen blijven slapen, dan wordt een caravan met, ja. Ja, als het goed weer is. En als we dichter in de buurt zijn, dan gaan we gewoon met de bus staan. Ja. Ja. Hoe zit het dan met die kamerui? Die gewoon bijvoorbeeld in het weekend gewoon die andere dingen doen dan dich? Ja, dan gewoon niet nemen met, want ik moet altijd naar bed voor fit te zijn, voor te crossen. Ja, zo fanatiek best ik. Ja. Kan ze ook een beetje meedoen voor de prijzen al in de wedstrijden? Ja, redelijk wel, ja. Want hoe zit dat dan? Reist ik tegen leeftijdsgenoten of zitten er ook ouderen bij die veel ja, langer crossen als tegen al? de afgelopen jaar wel tegen leeftijdsgenoten, maar dit seizoen is gewoon op cc's, niet meer op leeftijd. Oké. En dit is een 124? Ja. Snel zat denk ik, of niet? Ja, het gaat al aardig al, ja. En denkt ze al nou over een klasse hoger? Of ja, is dit nog... waarschijnlijk volgend jaar of dat jaar daarna. Maar dan moet ik kijken wie het gaat. Hij is al een baantje. Ja. Ja, moet wel. Dus ja, want wie gaat dat dan, Vera? Verwacht je ook wel dat Sascha een beetje een bijdrage levert? Want het is natuurlijk een dure sport, hè? Ja, hij is sowieso sponsors zetten, hè. Die moet er zelf ook zoeken en benaderen. En ja, hij heeft dan een goede vriend van ons, is dan zijn hoofdsponsor. Dat zit er dan binnen het team. Dus dat is dan een heel crossteam wat heel veel dingen sponsort. Ja. Anders is het niet te betalen. Nee. Ja. Ja, en dat team dat helpt me heel goed. En dan krijgen we, ja, betalen ook, maar daar krijgen we het een en ander van. En ja, die helpen me gewoon heel goed. En daardoor kan ik sport blijven beoefenen. En is dit een keiharde afspraak met papa en mam zelf de motorschoen halen? Ja, dat is papa weinig tijd met werk en ja, je toes en ja, het werkt en dan ik heb meer tijd en dan doe ik het zelf. Ja. Groot voorbeeld voor dich, Jeffrey Herlings. Ja, uiteraard, hè? Ja. Nou volg ik het crossen niet zo dicht als dicht, dat denk ik dus. Maar Jeffrey, dat is ook wel iemand die heeft er echt alles voor over, hè? Ja, alles, ja. Zeker. Hoe ver ga je sticht al in? Ja, ik heb er ook alles voor over wel. Klopt dat, mam? Ja, je kan er wel eens heel ver in gaan, ja. Probeer hem wel een beetje af te remmen, want ja, je wilt toch ook wel dat er op stap gaat en met zijn vrienden en zo, hè. Want ja, de kans dat ze er ooit in geld met geest verdienen is natuurlijk heel erg klein, hè. Dus je moet ook zo zien contacten onderhouden, vind ik, ja. Dus, ja, dat is af en toe wel een beetje dwingen, ja. Van, ga maar gewoon op stap of... Terwijl ik veel liever dich focus op het crossen. Hoeveel uur per week ben je hiermee bezig? Ook met sport en alles erbij. Ik neem aan ook kracht- en conditietraining en zo. Ja, alles. Wel bijna, ik denk wel 7 dagen in de week ongeveer. Want... Wat zeg je? Naar de school daarna. Naar de school? Ja. Ja, wat? Als ze toes wat gewichten dan moesten aan kan strekken of moesten dan naar de sportschool toe? Ja, ik ga niet naar een sportschool, meer combat fitness wat ik doe. Wat bleef? Combat fitness, dat is met kettlebells en alles. Dat doe ik niet toes, dat doe ik in buchten. Dat moest je me even uitleggen. Dat is met wat voor dingen? Kettlebells? Ja, dat is zwaar gewicht, daar zit zand in. Ja. En ja, dan moest door met zwaien en tillen en opdrukken en ja, eigenlijk alle spieren wat ik voor de cross nodig heb, wordt toch getraind. Dus dat is wel goed. En dat zal denk ik ook vanuit het team precies weer aangegeven van welke spieren dat ze precies moest. Of, nee, dat niet. Zover is ze nog niet.
Maar... Of is er een dvd van Jeffrey Herlings met al de oefeningen die hij duidt of zo? Ook ja. Ja? Ook. Oké, Ja. oh, leuk. Maar, Heb je hem al eens ontmoet? nee, Nee. nee, nog nooit. Helaas. Is dat wel een stiekem een druim nog? Ja, om te ontmoeten, niet in een druim, maar ik zoek wel leuk vind je. Maar ja, om hem zelf te weren, dat is wel een druim. De nee Jeffrey Herlings, ja. Ze kunnen in ieder geval niet zeggen van de best te laat begonnen met crossen. Nee, nee, dat niet. Hoe was hij als 6-jarig crossertje? Ja, wild. Ja? Ja. Net als met het crossfietsje in de stad? Ja, wild, ja. En giftig. Ook wel, hè. Ja. Ja, maar dat... En een roodouwer, hè. Ja. Ja, maar dat kan wel een heel... Als ze dat bijvoorbeeld bij hem, Max Verstappen zus. Het is de truc om die agressie die in zich zit, om die in goede banen te leiden. Hè? Dat snapt ze zelf ook. Ja. Ja? Ja. Dat ze die agressie op een goede manier moest gebruiken. Ja. Hoe belangrijk is dat voor dich, dat ze gaat bereiken in de sport? Ja, heel erg belangrijk. Want ja, ik doe er alles voor. En als ik er alles voor doe, wil ik ook gaan bereiken. En ja, de afgelopen seizoen heb ik niet veel geluk gehad. Veel blessures en ja, 2 jaar geleden motors gestolen. En, dus het heeft niet met gezet, maar ja, hopelijk dit seizoen een beter seizoen. Zorgen dat ze sterk bent. Ja, Hè? Ja, wie weet. Misschien staat hij wel de Jeffrey Herlings. Maar als dat nou niet zou lukken, ja, dan probeer zo ver mogelijk te komen. want wie gaat het op school? Goed. Ja? Wat duidt ze? Hier in Acht zit ik op school, de computerkant Oké. richting. Maar volgend jaar ben ik de techniek. Ja, dan wil ze misschien wel een sleutel leren. Ja.